hebben de Elfstedentocht gefietst op een waterfiets. Welkom in Leeuwarden. Hey, dankjewel. Ja. Kijk. Het was moeilijk, maar we hebben vastberaden doorgetrapt en hier zijn we. De hulp die wij krijgen van mensen is fantastisch. Alleen gisteren hadden wij de hel van het noorden, van Franeker naar Dokkum. En dat is gewoon een heel stuk leegte, waar we dus geen menselijk contact hadden. En het was mistig en dat was heel zwaar. Maar nu om hier te zijn bij de finish en dat we het gewoon gehaald hebben, ik sta vol van blijdschap. Maar ik wist toen eind dat het weer en dan op een wetterfiets. Ja. Dus en toen hij zei van januari met de wetterfiets, ik dacht nou in de zomer is dat een goed idee, maar in de winter, als de ijs leidt, dan wordt het wel heftig om mijn wetterfiets dit eind uit het waanzin te zeggen. Ben je dan ook extra grutskopsen? Ja, ik vind het wel heel knap. Ja, hoe is het mogelijk? Want een wetterfiets is net voor de lange afstanden. Dus ik wie wel onder die indruk. En ze gaan dieren. Sangrut, onthaal, een groep mensen te juichen en te klappen. Wat doet dat maar jij? Ja, dat is bizar. Ik dacht, hier staan zo meteen 10 mensen, 15 mensen. Want ik had al uitgerekend mijn familie. Nou, ik heb 7 broertjes en zusjes. Dus mijn vader en moeder is 9. Dus nou ja, dan zit je al bijna op 10. Wat wordt het volgende avontuur? We hebben nu natuurlijk met de trio-trapper te land gedaan. Oh. Nu te zee. Ja, je kan het al raden, moet in de lucht.